Vandaag hebben we in de beugels hangen een Giant Twist Double. Het is iets van 30 volt, apart voltage. En er zit een voorwielmotor in van Sanyo. Het schijnt dat Sparta die motoren ook een tijd heeft gebruikt. En als het goed is maakt de motor een hoop kabaal en dat duidt erop dat de tandwielen in het binnenwerk versleten zijn. Dat gaan we eventjes testen. Eerst even aanzetten. Ja, lampjes gaan aan. En hier zit een krachtsensor in op deze motor. Dus ik ga even de rem inknijpen. Om een beetje druk op het pedaal te krijgen. En dan kijken. Ja, daar gaat hij. Nou, nu hoor je niks geks. Het lijkt heel normaal. Maar ik ga jullie even neerzetten. En dan zul je horen wat er echt aan de hand is. Oké, dan gaat hij. Ik zal het voorwiel even op de grond laten zakken. Ja, daar staat hij al. Dus nu trap ik met kracht erop. Nou. Dat klinkt niet goed. Dus we gaan het wiel eruit halen en openmaken. Eens kijken wat voor tandwielen we aantreffen en of we nog reserveonderdelen voor kunnen bestellen. Goed, 3 boutjes losgehaald, even een tikkie van onderen gegeven. En dan komt de motor eruit. Even kijken wat er gebeurt. Nou, die plaat die moet er eerst af. Dit ding, dat moet er even af. Dan kan je zo de motor eruit pakken. Oké, nou. De lege binnenkant. Daar valt niet veel aan te zien. Dit is dan de motor. Dit is de vrijloop. Dat klinkt wel goed. Nou ja, dit voelt al niet goed. Ik denk dat deze 3 eruit moeten. Eén. 2. Zo. 3. Nou is het zo dat van deze motor zijn verschillende gemaakt. En ze hebben gelukkig verschillende kleuren tandwielen van binnen gebruikt. En hier zitten zo te zien de zwarte in. Ik ga maar even kijken. Wat gebeurt er nu? Nog niet veel, geloof ik. Oh, deze moer die moet er nog af. Oké. Zo terug.
Zo. Oké, en dan nu, ja. Hier zit nog een los ringetje op. En dan is dit is de vrijloop. En, oh, die gaat er ook zo af. Kijk. Yes. Nou. Deze tanden, die voelen inderdaad niet heel geweldig meer aan. Nee, die zijn inderdaad afgesleten. Dus daar schiet hij overheen. Dus even kijken naar deze tandwielen. Ja, die zijn inderdaad op. Ja, dit deel is wel goed, maar die niet. Die tanden zijn helemaal glad. Nou, helemaal, maar ja, die zijn niet meer voldoende grippy. Ja, dus we moeten zo'n set zien te bestellen. En dan moet dit er nog af. Hoe zit dat eigenlijk? Oh ja, 1, 2, 3 inbus. Kan je, als het goed is, dit er zo afhalen. En dan kun je die tandwielen vervangen. En dan kan er weer gefietst worden. Maar eerst op zoek naar een setje tandwielen. Kijken of we dit bovenste deel eraf kunnen halen. Ik heb ze al even losgebroken hoor. Ze zaten goed vast. Zo. Gladde handen van al het vet. Er zit zwart vet op. Oké. En zijn ze allemaal even lang? Ja, zo te zien wel. Met een ringetje. En dan moet dit er zo af kunnen. Oh, nou, dat ging makkelijk. Oh ja, hij zit er dus gewoon, ja, heel mooi pas zit hij erin. Helemaal symmetrisch. Tja, dat is dat. En dan de tandwielen. Dat is wel iets, als je nieuwe tandwielen ontvangt. Meestal zijn er uitlijnpuntjes gezet. Nou, dat is hier door het vet niet meer te zien, denk ik. Maar ze moeten echt op een bepaalde stand, moeten ze er meestal in. Maar goed, dan moeten we even afwachten. Kijken of dat staat aangegeven op de nieuwe tandwielen. Kijk eens wat de postbode heeft gebracht. Een mooi pakketje tandwielen. Vet zit erbij, schroefjes, rubber ringetjes om hierin te plaatsen. Nou, hopen dat het een goede maat is. Vet. Schroefjes, rubber ringetjes, metalen ringetjes. Even kijken. Zo.
Even kijken. Nou, wat ik eerder al aangaf. Hier zitten in dit geval witte stipjes op. Dat is hoe ze straks uitgelijnd moeten worden. Even zien. Is dit hetzelfde? Daar lijkt het wel op. Ja. Deze schroefjes die zitten loeivast. En als je niet een goede schroevendraaier en niet voldoende druk gebruikt, draai je al die kopjes kapot. En bij dit setje zitten dus deze schroefjes niet. Dus probeer ze heel te houden. Dus ik heb deze al even voorbewerkt. Die zijn nu dus los. Deze ring kunnen we vrij makkelijk vervangen. Weet je wat? We beginnen gewoon met deze. Wat mij ineens opvalt is dat hier een ring op zit. Die andere ringen die zitten hier nog aan vastgeplakt. Het is wel goed om te weten dat het ringetje er nog overheen gaat. Maar dat je niet twee ringetjes op dezelfde plek hebt. Nou. Zo. Die wijst mooi naar het midden. En nou zien dat we deze ook op die plek krijgen. Nee. Je moet ze met een draaiende beweging naar beneden duwen. Is dat hem? Ik hoop het. Deze dan. Nee, ik denk dat deze één tandje terug moet. Dat ziet er beter uit, ja. Volgens mij is dit hem. Ja. Dat draait soepel. Dan deze onderdeeltjes. Hey, dat is apart. De lengte is anders.
Dat is de originele. Deze heb ik er nu bij gekregen. Het scheelt niet veel, maar wel iets. Er zit hier een ringetje bij, dus dat gaat dan weer af van de lengte. Ja, het zou het verschil kunnen verklaren. Ik denk dat ik dan toch maar de originele gebruik. En hier zitten dan 6 van die rubber ringetjes bij, dat snap ik niet. Waarom 6? Zouden ze hier ook eentje in willen hebben? Nee, hier niet. Nee. Eens even kijken. Ah ja, hier zit inderdaad ook zo'n rubber ringetje. Kijk. Daarom zitten er dus 6 bij. Nou, als we dan toch bezig zijn, dan vervangen we die gewoon door een nieuwe. Zo. Daar zit hij. Het witte puntje op de goede plek zien te krijgen. Nee. Ook niet. Nou zeg. Ja, dat is het. We moeten nog een ringetje, een rubber ringetje omheen. Zo. Mooi. Dat is hem. Nou, dat moet even zo voor alle 3. Dan kom ik zo bij jullie terug.
Alle schroeven zitten erin, dus nu kan deze hierop. Ja. Kijken. Zo. Oké. Dat schijnt te werken. De koppeling. Kijken, hoe zitten die tandjes? Kijk, hier zit een schuin kantje aan. Die moet naar beneden. Kijk, nu. En als je hem de verkeerde om op doet, dan draait hij gewoon heen en weer. Zo moet. Zo. Oké, dat zit ook. Dus deze schroefjes die moeten in die boutgaatjes. Zo. Oké, dat zit. Kijken of het nog draait. Ja, het draait nog. Nou, dan kan die vast. Mooi. Dat zit weer. Zo, de fiets die hangt weer in de beugels. Nu even kijken hoe we deze erin krijgen. Dit moet draaien. Zo. Ik heb even die beugel eraf gehaald. Want die vork die moet precies achter die beugel en zo ertussenin. Ik dacht misschien is het zo wat makkelijker te realiseren. Laten we het eens proberen. Zo. Even het ringetje erop met een haakje. Nog een ring. En de bolkopmoer aan deze kant. Zo, dan zit hij in ieder geval op één plek vast. Nou, dit is ook meteen een anti-torsie opstelling. Zo kan nooit de as gaan draaien, want die zit hier aan vast. Even kijken.
dan kunnen we hem nu proberen, dacht ik zo. Nou, ik hou de achterrem een beetje ingedrukt, zodat ik kracht kan geven op de trapper. Nou, dat gaat goed. Kijken hoe het gaat als ik ook de voorrem wat inknijp. Dan krijg je namelijk weerstand en ja, als de tanden niet goed zouden zijn, dan krijg je kabaal. Nou. Ja. Hartstikke goed. Kapjes erop, spatbordje vastmaken. Fietsen maar. Nou, de fiets is volgens mij klaar, dus we gaan een proefrit maken. Ik heb het achterlicht even hersteld met wat contactspray, nieuwe batterijtjes, fietscomputer, ook een nieuw batterijtje en even ingesteld. De motor is dus voorzien van nieuwe tandwielen. En alle kabels die hier in die goot er helemaal uitstaken en met tape waren vastgezet, die zitten nu met het beugeltje hier vast en een plastic beugeltje daar. Dus dat ziet er ook weer netjes uit. En nou, dan gaan we nu eens even een stukje fietsen. We zetten hem aan. Oké, hij staat op de normaalstand. Doen eventjes eco. En let's go! Nou, hij is duidelijk wel afgesteld dat hij stopt bij 25 km per uur. Dan ondersteunt hij niet meer.